Goed, ik ga nu nog een keer de Songo uitleggen. En dan ga ik de Songo doen voor, laten we zeggen, voor mensen die net op drumles zitten of die al een paar jaar bezig zijn, maar bijvoorbeeld heel lastig vinden om met hun linkervoet dingen erbij te doen. Nou, ik ga eerst de basis van de Songo even uitleggen. Dit is de Songo. Om te spelen. Je kan hem zelfs gewoon in je rok spelen, bijvoorbeeld, en dan die cowbell als een soort fill gaan gebruiken. Dus dit. Bijvoorbeeld. Ik ga hem eerst even uitleggen. Hier beneden zie je dadelijk het hele ritme staan. Begin als volgt. Cowbell. Snare. Bass. Dus. In het ritme. Peer. Appel. Zie je dat? Niet zo heel moeilijk. Daarna ga je spelen. Cowbell. Snare. Floortom. Snare. Dus. In het ritme, appel, appel. Eigenlijk is het ritme, moet je rekenen van, als je dat gewoon qua woorden wil benoemen, is het peer, appel, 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 peer, akak, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dus de eerste twee tellen gaan nu als volgt. De derde tel is cowbell, twee keer links. Links, dus... Plakken we dat weer vast aan het begin. Nog een keer. Het vierde deel, de vierde vier slagen, zijn hetzelfde als de tweede vier slagen. Cowbell, snare, floortom, snare. Cowbell, snare, floortom, snare. Achter elkaar. Dit is de Songo. Als ik hem wat sneller speel... maken. Dat had ik eigenlijk bij de vorige cowbell ritme van de cha-cha ook moeten doen. Heb je je cowbell op je bassdrum zitten, pak dan gewoon de linker en de rechter tom. Als je toms wil spelen. Dat is wel belangrijk, want anders moet je er overheen naar je floortom. Dus als je hier je cowbell hebt zitten en je zou bijvoorbeeld de cha-cha bijvoorbeeld nog een keer spelen, hè, dat was deze. Dus bijvoorbeeld, dat was... In plaats van je floortom pak je dan je rechtertom. Als je je cowbell op je bassdrum hebt zitten, dan hoef je niet eroverheen naar je floortom. Goed, we gaan weer verder met de Songo. Nu komen we aan de mensen die het eens willen proberen. Ja, haai het erbij. Ik gebruik in de Songo, als ik mijn linkervoet erbij wil gebruiken, niet de haai-het, maar ik gebruik een woedblok. Dat klinkt lekker en dat maakt het ook een beetje lettenachtig. Maar de meeste mensen hebben dat niet waarschijnlijk, dus kun je gewoon je hi-hat gebruiken. Ik doe het nu even op het woedblok, dan hoor je het ook goed. Wat ik erbij doe, is nu een Roomba clavé. Roomba clavé, heel veel rippers bestaan uit clavés. Vroeger had je, of vroeger, je hebt ze nog steeds, heb je die houtjes waarbij je dit doet en dan... Dit speelt. Ja? En heel veel muzikanten weten wel hoe dit is. Ka, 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 tum, tum. Ka, ku, kan, tum, tum. Ka, ku, kan, tum, tum. Nou, dit is de son
clave. De Roomba clave is bijvoorbeeld pa pa ka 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 ka. Als je op de woeblok doet, hier woeblok doe, hier is het. Dat is hem. Nou ga ik hem in de songo spelen, maar ik ga hem reverse spelen, dus omgedraaid spelen. Ik begin dus met. En dat ga ik dus spelen onder de songo, dus onder deze. Nou, ik laat hem even horen. Ik begin gewoon. Dat is hem. Dus wat je merkt, ik gebruik nu mijn linkervoet erbij. Dat is echt heel ingewikkeld. Maar je moet een beetje niet met aan je linkervoet denken eigenlijk als je de songo speelt. En dat gewoon door laten lopen. Voor de mensen die denken van nou, ik vind het helemaal goed de linkervoet. Ga gewoon de normale songo spelen. En dan klinkt die ook lekker. Nou, tot het volgende filmpje.